Hola, hola chicas. Zoals beloofd ga ik vanavond een getekende French doen. We gaan direct beginnen. Ik heb eerst mijn nagel verlengd met deze gel. Heeft zo'n heel mooie kleur. Maar als jullie nu zien, op mijn nagel zijn er kleine fijne krasjes van de buffer en van de veel. En als wij hier direct op willen tekenen, gaat sowieso onze kleur een beetje kartelen. Dus daarom ga ik even, voor ik begin te tekenen, een laagje van een matte topcoat. Dus een dun laagje van een matte topcoat leggen. Waarom mat? Omdat op een matte oppervlakte kan je beter je lijntje zien. Als de oppervlakte blinkt, ik weet niet of dat bij jullie zo is, maar ik vind het precies moeilijk om erop te tekenen en daarom ga ik gewoon een matte topcoat erop leggen. Oké, dus zo. En nu ga ik even een minuutje in de lamp. Oké, nageltje uit de lamp. Voor mijn French ga ik de One Stroke Black gebruiken. Maar jullie kunnen sowieso andere kleuren gebruiken. En dat ga ik doen met een heel fijn penseeltje. En daarna heb ik nog zo'n penseel nodig. Oké? Ik ga mijn potje open doen en we gaan beginnen. Dus nummer 1. Weinig kleur nemen. En wat gaan we eerst doen? De breedte van onze French bepalen. Dus ik ga ongeveer zo breed doen. En dan teken ik daar een fijn lijntje. Dit zijn allemaal constructielijntjes, dus jullie gaan deze straks niet meer zien. Hè? Ze moeten niet perfect zijn, maar wel zo mooi recht. Daarna ga ik het midden van de nagel, in het midden van de nagel nog een fijn lijntje tekenen. Zo. En daarna ga ik bepalen hoe hoog mijn French. Tot waar kom ik met mijn French. Ik ga ongeveer een beetje hoger dan mijn natuurlijke smile line gaan. En ik ga een klein lijntje hier op mijn huid zetten. Voor ik in de lamp ga, ga ik dat natuurlijk verbeteren. En aan de andere kant ga ik hetzelfde doen. Zo weten jullie dat jullie French symmetrisch is. Dus jullie gaan goed kijken of alle twee lijntjes op dezelfde hoogte zitten. Eigenlijk hier de rechterkant vind ik een beetje te hoog. Dus je verwijdert ze. En je doet het opnieuw. Ook een beetje lager. Je kan ook je vinger draaien. Zo ben je zeker dat alle twee hoekjes van jullie French symmetrisch zijn. Oké, nu kom ik met één lijn van hier tot hier, een rechte lijn, en de andere kant gelijk. Dus van hier tot daar. Ik ga proberen mijn best te doen. Het is niet zo gemakkelijker op je eigen nagel te doen, hè. Dus probeer de lijn in één keer te doen, zo strak mogelijk. Als je ziet dat de lijn niet strak genoeg is, kan je nog een keer erover gaan met je penseel. En dan doe je dezelfde aan de andere kant. Dus van hier, midden tot dat puntje. Daar, ik ga ook hier mijn best doen. Ja.
ongeveer zo. Zo strak en recht mogelijk. Ja. En daarna, wat gaan wij doen? Het is deze hoekjes hier afronden. Dus penseel leggen. En afronden hier tot in het midden. Ja. En de andere kant op dezelfde manier. Penseel leggen. En afronden. En hier hebben wij allemaal de constructielijntjes. En wat moeten wij nu doen? Gewoon binnen de lijntjes kleuren. De hoekjes ga ik sowieso met dit penseel doen. Dus mooi, mooi scherp hier. Echt een puntje. Zo. Nog een klein beetje hierbij doen. Ja, zo is dat mooier. Aha. En daarna doen wij de andere kant gelijk. Goed, dat is een beetje moeilijk. Als jullie dit voor iemand anders doen, is zeker veel makkelijker dan voor jezelf. Ja, zo is mooi. Nog een klein beetje hier met dit penseel. En daarna de rest ga ik met zo'n een rond penseeltje. Zo kan je sneller werken ook hoor. Rap, rap. Binnen de lijntjes, zoals de kindjes. Andere kant ook. Dat is, als jullie zien, komt de French wel mooi strak. Wacht, hier zie ik zo dat mijn French een beetje dik is. Dus, ja, nu is bijna perfect. Perfect is dat nooit, maar het is heel goed. Ik doe de French op deze manier liever dan in reverse. In reverse, zoveel werk. En dan is gewoon de nagel, de vinger in de lamp doen. En we zijn klaar. Probeer, als je zo'n French gaat doen, probeer met een kleur te werken. Die in één keer dekt. Zo hoef je niet een tweede laag te leggen. Ja, dus ik ga mijn vinger nu in de lamp doen. En dat is, daarna doe je gewoon een laagje van een topcoat over. En hier heb je een French. Voilà meisjes, dit was alles voor vandaag. En ik zie jullie volgende week. Bye bye, bye bye, bye bye.